Kijkers, het Scholingsinstituut CIVES heeft een activiteit georganiseerd voor de bewustwording van een gezonde leefstijl. Er zijn bij deze activiteit 5 stations uitgezet, welke moeten zorgen voor een turning point van de participanten tot een verantwoordelijk leefstijl. De directeur van CIVES, dat is Victor Jones, vertelt u meer hierover. We zijn weer bij het Scholingsinstituut voor de vakbeweging CIVES. Bij meneer Jones op bezoek. Meneer Jones, vandaag weer een activiteit. De zoveelste in het reeks. Wat mogen we vandaag verwachten? De dag vandaag, zoals ik dat heb aangegeven in mijn speech, is dat er een nieuw begin gemaakt moet worden voor de aanwezigen. Een turning point in hun leven. Vandaag worden ze klaar gestoomd om daadwerkelijk hun gezondheid in eigen handen te nemen. Er zijn 5 stations uitgezet. 3 bestaande uit fysiotherapeuten en 2 stations van diëtisten. Het is namelijk de bedoeling dat er vandaag gewogen zal worden, lengtemeting, wegingen voor het visceraal vet, de BMI. Een x-aantal zaken zullen vandaag gewogen worden. Men krijgt informatie over allerhande informatie welke nodig is om het pad van het gezond leven, gezonde leefstijl op te slaan. Dus dat is de zijde van de diëtisten. Daarnaast zijn er 3 stations bestemd voor de fysiotherapeuten. En afhankelijk van hun deelgebied hebben ze elk hun deel dat zij zullen belichten. We hebben wat uitnodigingen de deur doen uitgaan aan de hand van de verschillende groepen en groeperingen die wij in ons bestand hebben. Zij die eerder ook onze activiteiten hebben bijgewoond en aan onze activiteiten mee geparticipeerd hebben. En dat is een echte ruime groep. Het zijn die mensen die geconfesseerd zijn geworden om te participeren. Dit zal niet de laatste zijn. Het is niet de eerste, maar zal ook niet de laatste zijn. Binnenkort, daar hebben we nog geen datum voor. De activiteit van vandaag zal geëvalueerd worden en gelijk een datum geprikt worden voor de eerstvolgende activiteit. Het einddoel van deze activiteit vandaag? Een stukje bewustwording om vanaf vandaag de turning point te maken voor het in eigen handen, het hef in eigen handen nemen voor een gezonde leefstijl. Dus dat moet vanaf vandaag gaan gebeuren. Een gezonde maatschappij heeft natuurlijk ook gezonde werknemers nodig. Uiteraard. En dat is onze motto en vandaar al dit soort activiteiten.